Tonnen zout op het dik kan net voorkomen dat het op 10 ton plakken vannacht toch misgaat. Bijgelijks op de A-Zoon en de A32. Daar rijdt je vrachtwagen en auto's van het dik. Van zoveel bekend ben er geen meesken slim verwoenen rekken. Toch ben er van de morgen nog een paar moedige meesken die het netjes steende een dikke laag ijs wol de dik op dwarren. Het is een behoorlijke spiegel hier, maar nou ja, goed, om naar de vliegbasis te komen, ik zal toch de straat uit moeten, anders dan wordt het hem niet. En dan vanmiddag nog een keer naar Havelte. Ik werk bij de landmacht, dus dan moet ik toch even de A32 op. Maar goed, ik denk dat die ondertussen wel goed gestrooid is, dus alle vertrouwen in. Het IJpenbiervervier is net een goed alternatief. Er rieden geen bussen. Trein ben er wel, maar die rieden vaak met vertraging en een stuk minder. Om te komen weet je wezen matten, kun je vanzelfs nog gewoon kuieren, maar ook dat is van de morgen een stuk lastiger als oors.